Hoi hoi allemaal, maandagmiddag. Ja, wat overeen. Ik wou zeggen maandagochtend, maar dat is niet. Maandagmiddag, ja. Vertrokken vanuit Graven. Leuke plek, gaan we absoluut nog eens naartoe. Zeker, zeker. We zijn net even lekker boodschapjes wezen halen, want we waren een end leeg. Onderweg naar onze favoriet. Groenendaal. Ja, natuurcamping Groenendaal. Gaan we lekker een paar dagen in staan staan. Het zou warm worden. Het is warm. Ja, warm blijven. Warm blijven. Dus dan gaan we lekker in het bos fietsen. Ja. We blijven een paar dagjes, want daarna gaan we weer door. Dus niet afhaken. Nee. Niet afhaken, want onze vakantie gaat gewoon nog verder. Gelukkig wel, hè? Ja hoor. Zo, we zijn er. Moos die zit al te snuffen. Die denkt, hey. Ja, Moos denkt mijn vriendinnetje. Zijn vriendinnetje. We zijn gesetteld. Natuurcamping Groenendaal. En weet je wat het fijne is? Omdat je zo'n open vlakte hebt, heb je lekker een windje zeg. Ideaal. Hier hadden we eigenlijk veel eerder moeten gaan staan. Stom dat we dat niet eerder hebben gedaan. Nee. Het is gewoon een heerlijk windje erbij. Nou, het staat best aardig vol nog zo voor de maandag. Maar ja, dat is toch leuk. Mensen moeten lekker genieten. Nou, daar is het veld. Zo snel dat ik kon kijken, zie ik niks staan. Maar het zou wel een beetje te warm wezen. Nee. Plekje nummer 1. En wat gaan we nu doen? Nou, lekker eten. Het is 2:10. Mooie tijd. Wordt wel eens tijd om de innerlijke mensen een beetje. Nou hè. Nou, eet smakelijk. Eet je. Moos gaat naar zijn vriendin. Kijk. Ik weer blij. Het is maandagavond, 7 uur. Het is heerlijke temperatuur. Ja, misschien overal wel, maar het valt ons in ieder geval op. Ja, het is echt een tijd geleden dat de temperatuur zo goed was. Natasja is even naar Lilian gereden. Lilian staat daar in de hoek. Die hebben we toen in Zweden ontmoet. Kijk, daar. En wij gaan even een stukje over het park lopen. Gewoon omdat de temperatuur nu goed is. Moosje heeft lekker gespeeld vanmiddag. Nou. Moosje was helemaal in zijn noppies. En wij ook dan uiteraard. We zijn weer terug bij de camper. En daar in het veld lopen dammetjes. De begroeiing is wat hoog. Dus daar zie je eigenlijk alleen maar de rug. Maar ze lopen er weer. Hij is. Daarachter zien op Schots Hooglanders. Dat zeggen wij altijd. Wil je wild zien, moet je hier naar Natuurcamping Groenendaal gaan. Goedemorgen allemaal. Dinsdagmorgen. Wij zijn weer op de fiets. We hebben gisteren, ja, wat hebben we gisteren eigenlijk gedaan? Niet veel voor de rest. We hebben boodschapjes gedaan, maar ja, op het veld gebleven, hè? Op het veld gebleven. S'avonds hebben we nog die over de camping. Oh ja, over de camping een stukje gelopen. Moos heeft nog gespeeld met plekkeltjes. Ja, dat is waar. Moosje heeft gisteren de dag van zijn leven gehad, dus Moosje is weer moe. Ja. Nu hebben we zoiets van, nou, we gaan lekker even een stukje fietsen, want dat kan je hier ook voortreffelijk wandelen en fietsen. Dus dat zijn echt de dingen die wij leuk vinden. Vannacht heel de nacht geregend, geonweerd. Temperatuur is daardoor wel lekker een stuk minder. Dus, lekker even een beetje toeren. We zijn weer terug van ons fietstochtje. Kijk,
geen ene koe, geen ene Schotse hooglander meer op het veld. Die lagen allemaal in de bosjes, onder de bomen, lekker koel. We moesten dus slauw om het omheen, zeg maar. Ik ga nog eventjes daarachter kijken. Het is woensdagmorgen. Ja, lekker. We hebben even twee dagjes rustig aangedaan met vloggen. We gaan even hier, want er moet een auto langs. We hebben twee dagjes rustig aangedaan met vloggen. En nu gaan we weer lekker wandelen. Ja, het weer is... temperatuur is zalig. Het is 20 graden. Ja. Dat is beter dan 35. Ja, absoluut. Want voorlopig... sinds dat we in de camper zitten, slapen we wat minder in ieder geval. Ja, de nachten zijn iets minder grappig. Hopen dat die Max-fan gaat werken. Ja, maar dat weten we uit de vorige camper. Ja. Nou, wij gaan lopen. Stappen met die app. Zo is het. We hebben net... net hebben jullie ons al gezien. Goedemorgen, noem het allemaal maar op. Maar we hebben besloten dat we hier gewoon heel de week gaan blijven. Dus we gaan... Maandag gaan we echt pas weer naar huis. Dus dan hebben we een week gestaan hier. En waarom doen we dat? Dan kunnen we echt lekker uitrusten. Ja, ja, toch? Absoluut. En hier weet je, van het weekend geven ze weer heel veel warmte op. Ja, en hier is het lekker windje. En hier weet je gewoon dat de wind staat. Ja. En dan hopen we nog de laatste paar dagen gewoon ook echt uit kunnen rusten. Ja, toch? Want dan moeten we gewoon weer aan de bak. Tot midden volgend jaar. Ja. Maar dus dit filmpje gaat gewoon over natuurcamping Groenendaal en de omgeving uiteraard. En je weet nooit wat nog meer. En je weet nooit nog inderdaad wat meer. Ja, dat is ook zo. Maar we wachten wel heel even. De koeien zijn een beetje aan het rennen en aan het gek doen. En ik heb het idee dat ze over willen steken. Nou, ga eens op jongens. Er lopen ook nog van die kleintjes tussen. Althans, kleintjes. Kijk, komt er nog een aan Henta. Zo. Daar ga ik niet tussen. We staan nog steeds te wachten. Kijk. Daar staat een tas. Daar wordt op te schieten. Ja. Maar ze zijn erg briesig. Ja, maar het zijn ook heel veel stieren. Ja. Dus daar ga ik niet tussendoor lopen. Kijk. Daar zien we weer dammetjes staan. Heel eind weg, bij de bosrand. Lekker te grazen. En daar in de verte zien we een groepje eenhoorns. Ook lekker rustig aan het grazen. Beetje in de schaduw. Wij lopen nu aan de andere kant van het veld. Kijk, daar staan de campers. Waar staat die van ons? Daar, tussen de bomen. Tof toch zo? En wij lopen hier. Zie je dammetjes die we net al. Kijk. Het komt steeds dichterbij. Het was dus even een plekje om het klaarmaken. Dat we daar lekker kunnen gaan zitten. Dan gaan we even lekker boterhammetje eten. Gaat hier nog aardig naar beneden. Dus dat gaat goed. Maar ja, uiteindelijk moeten we hem weer omhoog, denk ik. Moois vindt het altijd mooi. Zeiltjes, zakjes en dat soort dingen wilt hij eigenlijk op gaan rollen. Hm.
Kijk. Mooi. Altijd hetzelfde. Het zou heel goed kunnen dat hier een Dassenburg zit, want er zitten overal van die holen. Aan de andere kant ook. Je weet het niet, hè? Kijk, we zitten weer. We zijn weer bij de Kempert. 6,9 hebben we gelopen. 6,9 kilometer. Nou, prima toch? Het werd toch iets warmer. Maar ja, goed, jasje even uitgedaan. Was lekker, hè? Ja, hartstikke lekker. Weer een nieuw stuk gelopen. Ja, een mooi stuk zeg. Ja, in Loenermark. Ja. Dat was hartstikke lekker, joh. Nu konden we eindelijk via de koeien. Ja, we konden weer via de koeien terug. Hoewel ze er nog wel stonden. Maar... Ja, niet meer, niet meer op de weg. Nee. Maar ja, dat was leuk. Nou, ja. Dan gaan we even lekker relaxen. En dan gaan we, als het weer het toelaat, gaan we vandaag nog even lekker een stukje door de bossen fietsen. Ja. Ja, toch? Ja, tuurlijk, absoluut. Nou, ik bedoel, ja. Als het goed is, zou ik... Het dreigt wel, maar het zou droog blijven. Ja, joh. Nou, voor de rest hebben we niet zoveel te vertellen. We zijn gewoon lekker een beetje aan het uitrusten. Wel leuk al die nieuwe abonnees erbij, hè? Ja, dankjewel. Ja, super, super. Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time. Ben nog thuis gekomen van de wandeling. Lekker wat gedronken, wat gesnoept. Dus zijn we even lekker een tukje gaan doen. En nu is het weer avond. En weer even lekker aan het fietsen. En ik heb mooie foto's gemaakt van Eduard. Ja, en jij hebt schitterende foto's gemaakt van Eduard. Dus die hebben jullie of al gezien, of die gaan we nu laten zien. De eerste wild hebben we gespot, kijk. Een grote zwijn. En daar, even kijken, hij gaat naar de bosjes in, kleintje, een kleinere. Terug op de camping. Dan gaan we nog eventjes naar de achter kijken of we wat kunnen zien. Nou, we staan hier achter. Het is niet veel, hè? Ja, achter niet. Nee, het is te druk geweest, denk ik. Nou, we hebben in ieder geval een vruchtbare avond gehad, hè? Zo, we hebben zat gezien weer. We gaan nu lekker naar de camper. Ga ik nog lekker een bakje koffie nemen. Want, ja, een bakje thee. Het wordt best al frisjes. Ik wil niet ouwe hoeren, maar... Ik kan mijn motie ook nog even doen. Goedemorgen. Jullie zien het. We lopen weer in het bos. En bij ons op de achtergrond... De koeien. Allemaal koeien liggen daar. We moesten even zigzaggen. Even slaan om, inderdaad. Maar prima. Ja, toch? We lopen weer in het...
Hoe heet dit? Ik denk Loenermark. Ja, Loenermark. Gaan we lekker even een wandelingetje maken. We hebben op ons gemakkie gedaan. Op ons gemakkie wakker geworden, koffie gedronken enzovoort. Lammetje gegeten. Ja, nu gaan we even lekker een stukje lopen. Goed voor de spiertjes. Nou. We hebben wel gespot. Kijk. Het lijkt wel een standbeeld, joh. Is oh, die legt daar gewoon, ja. Hij staat niet, hij legt. Kijk, en dan links gaat er een opstaan. Zijn dammetjes, hoor. Dammetjes. Daar staat er een op, die staat tussendoor te koekeloeren. Mooi, man. We hebben alweer een cadeautje, ja, het zijn dammetjes. Kijk maar aan het gewei. We zijn weer op de terugweg. Langs de koeien weer. Dan moet je kijken, ze leggen weer best wel weer dicht langs fietspad. Looppad, fietspad. Nee, 25 meter afstand. Wordt een beetje lastig. Ze kijken altijd naar motie. Ja. Daar liggen er nog een paar. Nou, dat is wat. Hallo. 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 Oeh. Kijk, ik heb een beetje jeuk. Zie ik langslopen. Kan je zien hoe nieuwsgierig dan ze zijn, hè? Ja. Er gebeurt nog van alles op dit veld. Hij kijkt af en toe. Ik heb hem niet meer nu. Het beeld is wat korrelig. Want het is, hoe laat is het, Siem? 8:30. 8:30, het is donker. En er staat gewoon een edelhert hier naast de camper. En ik film hem door de ramen heen. Dus het is een beetje... Maar je ziet hem nog wel. Het is nu donderdagavond. Moet je eens kijken hoe vol het al staat. Kijk. We beginnen daar. Dat was toch alweer even een andere koek. Leuk hoor. Allemaal natuurliefhebbers. Althans, de meeste. Met een kijkje om de nek, fototoestelletje beide. Leuk om te zien. Ons mannetje is lekker aan het kluiven. Tuurlijk, we gaan eten. Ja. Mooi is hier gaan kluiven. Wij hebben de grill aangestoken, de barbecue. Vandaar dat mooi is hier gaan kluiven. Was de prik. Mooi, Moos. Kijk, hij staat lekker te pruttelen. Voor een tas is de dag wat minder. Ja. Ik heb last van de heup of rug of iets. Ja, niet grappig. Nee, dat is een hele tijd geleden. Ja. Nee. Hopen dat hij morgen weg is. Dan kunnen we morgen weer, weet ik veel wat doen, fietsen, lopen. En anders Lex. Ja, Lex, als je kijkt. Nou, een plekje vrij. Fysiotherapeut. Ja, het is niet
voelt niet goed. Nee. Nee. We gaan het... We gaan het zien. Ja, toch. Het is vrijdagmorgen. Goedemorgen. Goedemorgen. Wij gaan even op de fiets. Gaan we even naar Big Berg, hè? Ja, even kijken bij die waar we vorige keer met Ilona zijn bezig eten. Bij dat Riant. Ja, gaan we daar eens even kijken of ze nog een plekje hebben voor ons. Voor de lunch. Ja, of anders bij het Lidl. Ja, ja, we zien we het kijken wel. Kijken even hoe ver dat we komen met fietsen. Zo is het. We hebben even plaats genomen bij het Lidl. Ja, voor pitstop bij het Lidl. Dat is hier vlakbij. Dus eventjes lekker een bakje met een appelpuntje. Goed voor de calorietjes. Ja, toch? Het is vakantie, dan mag het. Zijn we elke keer wel wat, hè? Ja. Leef. Ja. Het is zaterdag morgen nog. Nog net. We gaan ons klaarmaken, want wij gaan richting de Rinkelse Heide. Daar is Airborne. Dan gaan we kijken. Als het goed is gaan we vliegtuigen zien waar ze uit gaan springen. Nou, dat gaan we doen. We hebben lekker nog even op ons gemakje even bakje gedaan. Lekker. Het is nu 11:15. Moosje ligt nog eventjes onder de camper. Die heeft zoiets van... Oh. Moos ziet wat. We zijn aan het fietsen door Oud-Reemst. Kijk, allemaal wilde paarden. Mooi hoor. Wat zei jij in de tas? Ja. We gaan weer verder. Zoals jullie zien, we zijn in de buurt. We staan hier dus bij de Airborne in Heide, Rinkelse Heide. Kijk eens even. Wachten tot er weer wat vliegtuigen komen, dan de parachutisten eruit gaan. Het is immens druk hier, het is altijd een belangstelling. Ieder jaar is het. We zijn al eens een keer eerder geweest. En wij vonden toen echt super tof.
heel even nog stoppen. Het is nog een klein stukje. Kijk, daar zie je auto's van de A50 rijden. En aan deze kant is Telet. Je hoort ook twee vliegtuigjes die omhoog gebracht worden of eigen kracht omhoog gaan met een motortje. En onze vrienden staan lekker te schuilen tegen de warmte. Ze hebben groot gelijk. Nou, dat was hartstikke leuk, hè? Ja, superleuk. Jammer dat we te laat waren voor die... Ja, voor die parachutisten. Ja, en toch was dat niet... Ik ga het even zakken. Het was een beetje last van de rug. Dus, In principe was het niet dat we echt te laat waren, want toen we aankwamen, toen kwamen ze nog wel naar beneden. Ja. Maar ik had zoiets van, nou, als we daar op ons plekje staan, dan kan ik ze nog wel filmen. Maar wij hebben ze in ieder geval nog wel gezien. Ah, jullie hebben de helikopters gezien en de auto's die ze vervoerden, de jeeps. En, ik vond het echt wel gaaf. Ja, het was echt super gaaf. We zijn weer thuis aangekomen bij ons campertje. En ik heb een lekker pulleke van Ruud. Ja. Ruud. Ik kan wel een bierproeverij gaan doen, maar dat kan ik toch beter aan Ruud overlaten, hoor. Die kan er veel beter, niet, hè? Doe maar niet. Ik drink hem gewoon op en... Prut. En we zeggen prut, inderdaad. Ruud, dankjewel. Ik ga ervan genieten. Zie je bij heel veel campers. Ik kan een kacheltje huren. Super gezellig is dat. Leuk gezicht. Je ziet overal een beetje een fikkie. Daar heb je nog eentje zijn buitenverlichting aan. Kijk even, super leuk. Gezellig. Oh my god. Zondagmiddag. Jullie zijn nog steeds niet van ons af. We zitten weer op de fiets en je ziet dan onze jassen, dikke jassen. Het is 18 graden, het heb heel de nacht en ochtend flink geregend. Ja. Maar het is weer droog. Ja, en, eigenlijk had het goed stapweer geweest. Ja, het had goed wandelweer geweest, maar ja, goed, dat gaan we niet worden. Nee. Dus, dan maar op fietsie, hè. Dat gaat wel. We gaan nog eventjes bos crossen. Laatste stukje delen we ook nog even. Voorlopig echt helemaal nog niks gezien. Maar het is, ja, ondanks... Ja, het weer is nou eigenlijk goed. Maar best wel druk, dus... Maar ja, goed. Ik kan niet altijd prijs hebben. Dat willen we wel. Hè? Maar dat hebben we niet. Ook wij zien wel eens niks. Je weet het niet, we zijn er nog niet uit. Ja, dan komt er in één keer een hele groep... Ja, Eduard of zo. Wat dan ook. Maar ja, goed, dit is toch al een genoeg om in te rijden. Dat wou je net zeggen. Vind ik wel, hè? Ja, hoor. Goedemorgen allemaal. Goedemorgen. Maandagmorgen. Ja. Zit erop, de vakantie zit erop. De vakantie is ten einde. Ja, ten einde. Maar we hebben 2 weken lang echt voortreffelijk weer gehad. Ja. En toen we in juni ook die 4 weken hadden, was het ook. Dus we hebben echt niks klaar. We hebben 6 weken mooi weer gehad. We hebben niet mogen mopperen. Maar ja. Doen we ook niet. Nee, doen we zeker niet. Nou, we hebben het laatste weekje doorgebracht hier op Veluwe. Zeg eens even. Natuurlijk. Camping Groenendaal. Ja, natuurlijk Camping Groenendaal. Op de Veluwe. Ja. Gerrit en Ilona, dankjewel voor jullie grasvrijheid. Super. Ja. Dankjewel. Wil je wild spotten, moet je hier echt een keer heen gaan. Groenendaal in Loenen. Ja, daar ontkom je niet aan hier. Nee, absoluut. Hoor eens even die koeien. Ja. En dat beulen, dat begint natuurlijk. Dus, ja, dat hebben we zo gehoord. Dat is echt superleuk om te horen en te zien. Maar goed, het zit erop. Ja,
Ja, jammer, maar ja, helaas. Ja, het hoort erbij. Het moet af en toe weer gewerkt worden. Hè? Anders kunnen we dit allemaal niet doen. Nee, voor de mensen die ons gevolgd hebben tijdens de vakantie. Dankjewel. Hartstikke leuk, dankjewel. Ja. Voor de nieuwe abonnees ook, welkom. Ja, welkom op ons kanaal. Dit is een beetje wat wij doen. Ja, bomen en beesten en bomen, fietsen. Nou ja, in de zomer gaan we ook wel meer naar de dorpjes en dat soort dingen. Jawel, en net zo, we hebben natuurlijk die Airborne gehad en die oldtimers. Jawel. Nou, bedankt weer voor het kijken en ik hoop dat jullie volgende week ook weer bij zijn. Tot volgende week. Doei. Doeg.